De oplossing voor al dit ligt natuurlijk niet zomaar voor het oprapen. Er zal nog heel veel gepraat moeten worden. En uiteindelijk moet er ook gehandeld worden. Hoe dan? Hoe kan de politiek dat doen? Daar gaan we het over hebben met Mirjam Sterk van het CDA en Bertrik van de Dikkeberg van de SGP. Aan de hand van deze stelling. Om boeren te beschermen moet de provincie zich verzetten tegen het landelijke stikstofbeleid. De SGP is het eens met de stelling. De provincie moet zich verzetten tegen het landelijk stikstofbeleid. Want de tijd om samen met de agrarische sector plannen te maken is te kort. De deadline van 2030 om de doelen te halen is te kort dag. En de minister biedt nog geen perspectief, waardoor de boeren nog in onzekerheid blijven zitten. En daarom zeggen wij, maak een eigen verhaal als provincie waarmee de sector perspectief krijgt en waarmee de boeren vooruit kunnen. Ja, polarisatie en verzet brengt ons natuurlijk nooit dichter bij een oplossing. Want we hebben wel een probleem. We ademen ongezonde lucht in, er zijn steeds minder planten en dieren en het water is vervuild. Dus dat moeten we oplossen en dat kan alleen door samenwerking. Met boeren, maar zeker ook met de industrie. En dat betekent dat we moeten zorgen voor goede innovaties en dat natuur en landbouw goed kunnen gaan samenwerken. Mirjam, laten we even beginnen bij jou. Hoe wil je die stikstofproblematiek dan aanpakken? Nou, in ieder geval samen met de boeren en ook met de industrie. En dat betekent dat we plannen moeten gaan maken waarin plek is voor innovaties, waarmee boeren gewoon goed, zeg maar, de stikstofproductie naar beneden kunnen brengen. En ook een manier waarop we zorgen dat boeren ook natuur kunnen gaan beheren, zodat ze ook natuurinclusief kunnen gaan boeren, heet dat dan. En daarmee kunnen ze ook gewoon een belangrijke rol spelen in het weer op orde krijgen van de natuur. Want het gaat niet om stikstof, SEC. Het gaat natuurlijk om dat ze de natuur weer op orde krijgen. Hoe zien jullie dat heel concreet? Nou ja, wat je mist in het verhaal van het samen doen is dat we ook perspectief moeten schetsen voor de wereldmarkt, voor het voedselzekerheid in Europa, in de wereld. En dat we ook daarvoor een rol blijven hebben. En in de plannen van het CDA zie je vooral dat zorg, nevenfuncties op boerderijen een grote rol hebben, waarmee het boerenbedrijf tot plan B wordt gereduceerd. En wij zeggen van je moet ook toekomst blijven bieden aan boeren die voor een wereldmarkt blijven produceren en waarmee ook de invulling van Remkes om zelfvoorzienend te zijn en een exportfunctie te houden, dat die ook in onze provincie ruimte krijgt en een invulling krijgt. Ja, landbouw zal in onze provincie altijd een belangrijke plek houden. We hebben een prachtig cultuurlandschap waarin landbouw ook een hele belangrijke rol speelt. We hebben landbouw ook nodig voor die voedselvoorziening. Overigens gaat er heel veel van het voedsel nog over de grens heen. En misschien zouden we moeten zorgen, en daar heb ik afgelopen tijd als gedeputeerde ook al heel veel energie in gestoken, dat we die korte keten op orde brengen. Dus dat wat de boer produceert ook veel makkelijker bij de consument kan komen. Dat scheelt ook een heleboel mobiliteitsvraagstukken. Dus dat lijkt mij ontzettend belangrijk. Maar tegelijkertijd zullen we ook een antwoord met elkaar en met de boeren vinden op hoe we die natuur op orde kunnen brengen. En daar is inderdaad perspectief voor nodig. En daarom heb ik ook onlangs een monitor duurzame melkveehouderij geïntroduceerd, waarbij je juist kunt zorgen dat er dus een beloning staat voor boeren die inderdaad gaan helpen om die natuur op orde te brengen. Kijk, dat er voedsel over de grens gaat is heel logisch, want we eten en drinken hier ook heel veel voedsel wat uit het buitenland komt. Koffie, chocola, Franse wijn, sinaasappelsap. Het zijn allemaal producten die uit het buitenland komen. Dat er dan melk naar het buitenland toe gaat is heel logisch. Over de korte keten zijn we het direct eens, die is heel belangrijk. Maar om dat perspectief te schetsen is het wat ons betreft van belang om heel duidelijk op de stoppers in te spelen. Dat die een ruime regeling krijgen. Dat verbinders tussen natuurgebieden en landbouwgebieden, dat die de goede tools krijgen en meerjarige contracten krijgen. Maar dat je ook ruimte biedt aan groeiers. Want jonge boeren die bedrijven over willen nemen, die moeten investeren, die moeten ook de ruimte hebben om dat te doen in onze provincie. Ja, bij dat vraagstuk volgens mij van waar moet het nu heen in het landelijk gebied, hè, gaat het natuurlijk om hoe houden we dat landelijk gebied vitaal. Dat betekent dat je moet zorgen dat er bij dorpen, en dat is gelukkig de afgelopen 4 jaar mogelijk gemaakt door het CDA en dit college, gebouwd kan worden. Hè. 40 huizen hier bijvoorbeeld ook in het Gooi waar we vlakbij staan. Dat is belangrijk om die vitaliteit op het platteland op orde te houden. En daarom is het ook belangrijk dat die boeren daar toekomst vinden. Dus ik vind ook als wij denken over toekomst voor het landelijk gebied, moet je juist ook vanuit de jonge boeren redeneren. En moet je ook zorgen dat al die families die daar nu achter die tafel zitten zich afvragen waar moet dit heen, dat er voor hen in ieder geval nog steeds een boterham te verdienen valt en dat de toekomstperspectief is, wel op een andere manier wellicht dan ze de afgelopen jaren hebben gedaan. Hoewel ik ook heel veel boeren tegenkomen die echt hun best al doen. Bijvoorbeeld op pijlvak 9 met natuurinclusief boeren en gewoon heel goed ook de natuur op orde kunnen brengen daar. Toch zijn er nog heel veel boeren die zich niet gehoord voelen. Hoe willen jullie dat als SGP gaan doen? Ga je bij alle 2300 Utrechtse landbouwbedrijven langs? Ja, daarin verschillen we echt in visie ten opzichte van hoe het gesprek nu plaatsvindt. Het vindt nu te veel vanuit het provinciehuis plaats en maken we plannen voor en over de provincie. Over de boeren heen eigenlijk. En wij vinden dat het van onderaf moet komen. En daarom is ook het verzet nodig tegen het beleid van de minister.
die te snel wil schakelen, waardoor je geen tijd hebt om die gesprekken te voeren. Ja, volgens mij, ik ben wekelijks in gesprek met boeren. Ik ben overal in de provincie geweest in het ene jaar waarin ik nu gedeputeerde ben. En mijn andere CDA-collega's in de fractie doen dat ook met grote regelmaat. Dirk, iedereen kent hem denk ik, Boswijk, is ook overal hier in de provincie aanwezig. Dus volgens mij praten wij heel veel met die boeren. En het wordt pas echt belangrijk om met de boeren te gaan praten vanaf 1 juli. Want dan willen wij gewoon dat de boeren gaan aangeven wat zij nou willen op polderniveau. Hè? Want je gaat in een klein gebied ga je met elkaar kijken welke boeren willen hier weg. Welke jonge boeren willen hier een toekomst opbouwen. Wat is er hier nodig voor natuur en hoe kunnen we al die dingen bij elkaar brengen. En zorgen dat dat ook een vitaal landelijk gebied blijft. Waar mensen nog steeds kunnen wonen en leven en werken. Want die toekomst voor de boer in Utrecht, het is een kleine provincie, maar is die er wel? Want er zijn heel veel gecompliceerde vergunningen. Boeren weten eigenlijk niet meer, wat moet ik nog gaan doen? Uitbreiden kan ik niet zomaar. Nou, wat natuurlijk een heel groot probleem is, en volgens mij zijn Betterik en ik het daar van harte over eens, is dat we moeten zorgen dat de boeren die nu te veel koeien hebben omdat hun vergunning niet klopt, en dat is de fout van het Rijk, dat we daar een oplossing voor gaan bieden. Want zolang deze boeren niet aan een legale vergunning zijn, kunnen ze ook niet mee gaan werken en mee gaan denken over hun toekomst. En dat is een dure plicht die we hebben, die wij als provincie al een beetje op ons nemen, hoewel het nog steeds de verantwoordelijkheid is van het Rijk. We moeten gewoon zorgen dat voor deze mensen juist ook weer perspectief komt. En daarom hebben we die stikstofreductie ook nodig. Want als we die stikstofreductie niet naar beneden krijgen, betekent het ook dat we voor deze boeren geen ruimte krijgen. Nee, maar op het ministerie wordt alleen maar aan vliegen en rijden gedacht. En daarom vind ik dat we als provincie veel duidelijker onze rol moeten nemen als autonome overheid. Dat we zeggen, dit is ons plan, take it of leave it. Dus neem het aan of laat het liggen. En zo gaan we het doen. En ik heb in de Tour de Boer, die we als SGP gehouden hebben, heb ik ongeveer 800 boeren gesproken. Die nog niet het gevoel hadden dat ze gehoord werden door de provincie. Dus als dan gezegd wordt dat we met boeren in gesprek zijn en veel boeren spreken, dan zijn er in ieder geval nog 800 te gaan die we niet gesproken hebben. En ik vind dat heel belangrijk dat het van onderaf komt en dat daar de draagvlak voor de plannen ontstaat. Want zonder draagvlak van onderaf kunnen we met elkaar geen transitie in, zeker niet richting de toekomst. Nee, ja, nu... We moeten eigenlijk afronden. Mag ik nog één ding zeggen? Zeg maar nog één ding. Nee, dat we zo moeilijk nog in gesprek komen is omdat het perspectief van die landbouw ontbreekt. Op dit moment, we zitten met smart te wachten op het landbouwakkoord. Daarin moet perspectief komen. Dan pas kun je het echt een goede gesprek beginnen. Want dan kun je ook vertellen aan de boeren waar ze op kunnen rekenen en hoe hun toekomst eruit kan gaan zien. Nee, maar Mirjam, dat moeten we juist als provincie maken. De minister levert niet, die levert geen perspectief. Wij moeten die leemte invullen en we moeten als provincie de boeren een toekomst bieden. Absoluut, ben ik met je eens. En daarom heb ik ook extern solderen opengesteld. Daarom heb ik ook die biomonitor ingesteld. En daarom zijn we ook bezig met de verplaatsingsrichtlijn. Omdat wij zitten te wachten op het Rijk en dat duurt te lang. En daarom hebben we zelf de handschoen opgepakt. Dat is een mooi einde van de discussie.